Hey, hallo en welkom bij de allereerste vlog van Woestenadvies. De afgelopen jaren zijn we natuurlijk al best wel zichtbaar geweest op Instagram onder de naam Groene Muts van mij en onder de naam Woestenadvies van Ruud, van mijn man. Maar het is toch ook wel tijd om op YouTube te gaan en om te gaan vloggen. Dat hebben we voorheen nooit eerder gedaan, omdat wij nog heel veel dingen erbij deden om rond te komen. Maar inmiddels zitten we volledig in het groen. En denken we dat het heel erg leuk is om ook achter de schermen te kunnen kijken van ons bedrijf. Wat we allemaal doen, of wat we nog gaan doen, wat de plannen allemaal zijn. Om op die manier ook weer nog meer mensen te inspireren. Om bijvoorbeeld de roer om te gooien. Als ze bijvoorbeeld ook helemaal in het groen willen gaan werken. Voor zichzelf willen beginnen bijvoorbeeld. Maar ook om gewoon meer te gaan planten in je tuin. En dan is het niet zo dat we een vaste routine gaan hebben wanneer een vlog online gaat komen. Maar we gaan gewoon zoveel mogelijk filmen. En op een bepaald moment gaan we dan gewoon editen. En dan komt het gewoon online. En dan kun je lekker meekijken en je laten inspireren. Dat is het grootste doel eigenlijk van onze vlog. En als je dus nooit iets wil missen, dan is het handig om meteen eventjes te abonneren. En even een melding aan te zetten. Zodat als er een nieuwe video is, je meteen een melding krijgt. Want we hebben dus geen vast schema wanneer we gaan uploaden. En dan zou ik zeggen, heel veel plezier. Ga eventjes lekker ervoor zitten. En laat je door ons inspireren. Ik begon vanochtend lekker met de inventarisatie van al onze producten die we nog hebben van de winter. Een heel groot deel staat ook nog boven. En toen brak de pleuris uit. En nu denk je misschien nou weer wat overdreven. Zo'n drama zal het toch niet zijn geweest? Maar eigenlijk best wel als ondernemer zijnde. We hebben namelijk een product online gezet. En we hebben er veel meer van verkocht dan dat we er uiteindelijk hadden. Ja, en het gaat over aaltjes. Dus er bestaan aaltjes. Nematoden zijn dat. Die je kan inzetten in de tuin als je last hebt van naaktslakken. Heel erg fijn. En Biogroei is onze leverancier. Maar we hadden een miscommunicatie. Dus alle orders die binnenkwamen. En ik had het naar de nieuwsbrief gestuurd. En ik had een filmpje gemaakt op Instagram. En ik had stories gemaakt. Dus er werden er heel veel besteld. Die moeten dan binnenkomen daar in het systeem. En dan kunnen zij dat afhalen van de stok. Alleen dat gebeurde niet. Nee, dat gebeurde niet. Dus ze hebben nog meer mensen waar ze ook aan leveren. En op een gegeven moment kwamen we daar dus achter. En toen hadden we er echt al honderden verkocht. Die waren er niet meer. Die waren er dus gewoon niet meer. En heel de middag ben ik dus bezig geweest om te proberen met Matthias van Biogroei om het op te lossen. Maar we konden gewoon niks bedenken. En er waren nog een paar webshops waar ze ze wel hadden. Dus ik ben uiteindelijk gewoon iedereen maar gaan mailen. Waarvoor we geen aaltjes meer hadden. Heel de middag mee bezig geweest. Wat een klus. Ja, niet dat het mailen viel wel mee. Maar wel gewoon proberen te regelen of dat er nog iets anders kon. Dus ja, dat was al een beetje een drama. Want dan moet je mensen teleur gaan stellen. Ja, je hebt gewoon iets verkocht wat je helemaal niet hebt. Dat is natuurlijk hartstikke vervelend. Zeker als je last heb van een slakkenplaag. Dat hoort er ook bij op een zaterdagmiddag. Als je een opruim- en tuindag had gepland. Ja, moet je even crisismanagement doen. Het is vandaag zondag. En eigenlijk zou ik alleen maar de tuin in gaan. Om toch ook nog een beetje weekend te hebben. Maar ik kon het niet laten. Ik had gisteravond een Q&A gedaan op Instagram. En ik had een foto gebruikt van heel veel wekpotten die wij hebben. En die vinden mensen inspirerend. Dus ik kreeg heel veel vragen over hoe zit het met inmaken en met wekken. En ooit hebben wij een keer een gratis masterclass daarover gegeven. Dat deden we eigenlijk in de hoop dat mensen dan nog meer wilden leren. En dan de cursus oogstverwerken kochten. En ik dacht, die heb ik nog staan. Dus, wat heb ik vanochtend gedaan? Ik heb dus geregeld dat je hem nou gratis kan bekijken op onze site. En dat was een hele klus, want dan moest ik deze pagina moet ik dan maken. En het uitcheckveld moet je dan maken. Dus waar je hem dan voor 0 euro zeg maar, een soort van kan aanschaffen. En daarachter daar zitten dan ook allemaal koppelingen. Want die gaan dan naar onze community, naar onze online omgeving. En dan moet ik heel even inloggen hoor. Kijk, zo ziet onze online omgeving eruit. Ik doe even mijn hand erop, zodat alle mensen die in de community zitten anoniem zijn. Maar als je dus hier naar het afstudeerhoedje gaat, dan kom je bij alle cursussen terecht. Kijk, tadaa, dat ziet er dan zo uit. Hier staat dus de gratis masterclass. En hier staan al onze betaalde cursussen. Ook de cursus tuinderij die we nu aan het maken zijn. En ons saaidagboekje en het jaarprogramma. Die staan hier allemaal mooi overzichtelijk bij elkaar. Maar aan de achterkant is dat altijd nog een hele klus om te regelen. Als ik dan naar beheer ga,
dan moet ik allemaal koppelingen maken. Dus hier bijvoorbeeld e-learnings, dan moet ik het aanmaken. Dus nu staat hier bij de gratis masterclass. Kijk, dit is een beetje hoe de achterkant eruit ziet. En dan moet ik hier bij instellingen, moet ik dan een goede toegangsniveau bijvoorbeeld instellen. Moet je eventjes weer zoeken waar het zat hoor. Maar dit is dan bijvoorbeeld de achterkant. En dan kan ik dus de gegevens van de cursus, de afbeelding instellen wie hem heeft gemaakt. Of de salespagina eraan koppelen. En of dat je hem in één keer kan zien of dat hij zeg maar dript. Dus dat je elke week een nieuwe module krijgt. En hier moet ik dan het toegangsniveau selecteren. En die moet ik dan weer allemaal koppelen aan ons betaalprogramma. Dat is weer een andere pagina. Dus dat was een hele klus. Dus ik ben er even 4 uur mee bezig geweest. Maar ja, het resultaat is dus dat jullie dit kunnen zien op de site. En dat je hier zo een gratis masterclass kan kijken. En wat is misschien nog even leuk om te laten zien. Kijk, zo ziet hij er dan uit in de online omgeving. Dus echt webinarstijl. Met een presentatie. En dan gaat Ruud allemaal kletsen. En dingen erover vertellen. Het is heel anders dan hoe onze cursus eruit ziet. Dat is misschien dan ook al meteen even leuk om te laten zien. Want dat is echt toch wel heel anders. Kijk, heel veel modules. Maar als je dan bijvoorbeeld gaat kijken naar de module. Dus even kijken, inmaken en wekken. Nou, er staan daar ook weer alle losse video's. En bijvoorbeeld bij een instructievideo inmaken. Kijk, dat is in de studio opgenomen. En dat is ook allemaal ondertiteld. Er zijn allemaal wat langere video's. Dus het is eigenlijk weer heel anders dan de masterclass. Hier zit gewoon veel meer informatie in. En ik heb dus echt geen idee of jullie het leuk vinden om deze achter de schermen te zien. Want ja, het is maar gewoon software die we gebruiken. Maar ik dacht, ik laat het voor nu eventjes gewoon zien. En ik hoor het vanzelf wel als iedereen het heel erg saai vindt. Gisteren heb ik echt heerlijk in de tuin gewerkt, maar ik heb eigenlijk niet meer echt daarna gefilmd. Ik dacht, ik doe het morgen wel. En nou regent het. Ik ga heel eventjes een beetje laten zien wat ik in de tuin heb gedaan. Ik heb hier wat veldslagen oogst. Er staat allemaal wat binnen. En alle plantjes water geven. Dit zijn alle tomaten. En dit zijn allemaal bloemen. En die trays die had ik al kunnen uitplanten. Maar dat heb ik nog niet gedaan. Want we hebben volgende week een fotoshoot. En ik dacht, dan kan ik mooi met een volle zaaitray een keer op de foto. Dat is ook echt wel leuk. En het is nu dus aan het regenen. Maar ik heb dus gisteren ook het gras gemaaid. En alles even water gegeven. Hier en daar nog wat onkruidjes geplukt. Zeker bij dit soort bakken is het nodig waar we niet gemulcht hebben met stro. En ook in de pluktuin heb ik dat gedaan. Kijk, je ziet het gewoon regenen. Wat ik wel niet over heb voor deze vlog, hè, om het hele verhaal te vertellen. Kijk, er staat al stiekem best wel wat bloemen staan er allemaal al in. Dit is een bed met eetbare bloemen. En hier heeft heel veel zichzelf uitgezaaid. Dat was ook de bedoeling. Dat betekent ook dat je heel vroeg grote planten hebt. En dus ook bloemen. Kijk, wat viooltjes. Super cute. Ik vind het altijd zo lekker kijken als het strak is. Want de rest van de tuin, dat is gewoon lekker wild. Gewoon voedselbos. Maar bij pluktuin en in de moestuin vind ik het gewoon lekker als alles strak is. En als het een keer wat mooier weer is, zal ik ook rondleiding doen in onze tuin. Want er is natuurlijk echt heel veel te vertellen. In deze halve hectare staan zo ontzettend veel planten. Kijk hoeveel blauwe bessen hier aankomen bijvoorbeeld. Maar ja, er staan sowieso honderden verschillende soorten bomen en struiken in onze tuin. Dus ik denk dat ik daar wel een keer een aparte video over ga maken. En het is ook leuk te zien om natuurlijk door de seizoenen heen. Dus daar zal ik nog wel iets voor bedenken. Maar het wordt in ieder geval echt al heel erg mooi zo halverwege april. Kijk, mooie narcissen in kratten. Dat is een experiment voor dit jaar. Werkt prima. Maar zoals je ziet, het regent heel hard. Dus ik ga nu wel echt naar binnen toe. Oh, en het is ook echt tijd om de asperges te oogsten. Kijk hoeveel er boven zijn. Ruud belt net. Je bent toch buiten. Wil je even een prei oogsten? Het ben toch al nat. Nou, hop. Snel mee. Naar binnen toe. Is het iets? Of wil je een andere? Dat is wel iets. Ja? Goed genoeg? Goed genoeg. Dit is je debuut in de vlog. Wat leuk. Wat wil je zeggen? Hallo mensen. Welkom in deze vlog. Ik zal er niet al te vaak in zitten, denk ik. Maar ik hoop dat meer dan je wat leuks leert. Nou, ik ben weer binnen. Het is trouwens maandag. En we zijn vanochtend de week begonnen met een podcastopname. Niet die van onszelf, maar die van Geef Me de Vijf. Geef Me de Vijf is een autisme methodiek. Hele leuke podcast hebben zij ook. En in die aflevering hebben we het gehad over autisme en relaties. En dan in specifiek over twee mensen in een relatie die allebei autisme hebben. En Ruud en ik waren te gast.
denk dat het een hele leuke aflevering is geworden. Hij komt geloof ik 7 of 9 mei komt hij online. Maar op social media zal ik daar nog wat delen mocht je daar interesse in hebben. Het is even iets anders. Maar wel tof dat we voor dat soort dingen ook tijd hebben. Omdat we heel vrij zijn en onze tijd indelen met het bedrijf. Dus ik vond het een hele leuke ervaring. Een hele leuke vrouw. Heel leuk gesprek gehad. Het is inmiddels maandagavond en met het allerlaatste licht van deze dag ga ik deze eerste vlog afsluiten. Ik denk dat ik genoeg verzameld heb voor een leuk eerste vlogje. En dan ga ik hem dadelijk gewoon lekker online slingeren. En dan zou ik het vooral heel erg leuk vinden als je even laat weten wat je leuk zou vinden om te zien. Je hoeft me niet per se te laten weten wat je niet leuk vindt om te zien. Laat het lekker positief houden. En ik wil één disclaimer eventjes plaatsen. Dat is dat ik je af en toe heus wel tips zou gaan delen over hoe wij bepaalde dingen doen. Maar als je gewoon echt ergens goed in wil worden en al onze tips mee wil krijgen, ja, daar zijn echt onze cursussen voor. Of word dan vooral lid van de community waar we altijd al je vragen beantwoorden. Dit is echt een stukje voor, ook vooral voor onszelf, om gewoon over een paar jaar terug te kunnen kijken wat we toen deden. En om een stukje achter de schermen te laten zien. Dus dat is wat je hier kan verwachten. Vergeet niet te abonneren, want hij komt dus online. Ja, wanneer jij het niet verwacht, er gaat geen regelmaat of zo in zitten. En ik hoop dat je ervan hebt genoten en dat we je nog heel erg lang mogen inspireren om lekker de tuin in te gaan. Dat was-ie, tot de volgende keer. Doei doei!